Ennovo is een samenwerking tussen het bedrijfsleven, de overheid en kennisinstellingen in Limburg. En wat wij proberen is om die kennisinstellingen, de overheid, het bedrijfsleven dichter bij elkaar te brengen. Ik werk voor Euramax Coated Products. Wij zijn gespecialiseerd in het lakken van aluminium. En voor deze sessie zijn we op zoek naar partijen die wellicht interesse hebben in onze digitale printtechnologie. Ik ben van Ceradur. Wij zijn gespecialiseerd in coating voor aluminium. Onze techniek is nog niet zo bekend. En door dit soort evenementen verwachten wij mensen te treffen wat op zoek zijn naar zoiets. Belangrijk is altijd dat je een inspirerende plek hebt in Limburg. Nou, de Gemmelot Campus is natuurlijk super inspirerend, zeker deze plek. En vervolgens nodigen we gewoon kriskras uit Limburg, bedrijven, kennisinstellingen uit. Maar ook bijvoorbeeld financiers, banken zijn hier vandaag ook. En die mensen die hebben presentatie, pitches. En vervolgens gaan ze gewoon met elkaar aan de slag om van die pitches gewoon concepten te maken. Zo'n bijeenkomst maakt het ook mogelijk om met andere partijen te spreken die ook in de voorbehandeling zitten van metalen of plastics. Waardoor je toch nieuwe producten, misschien nieuwe productcombinaties kunt samenstellen. Ik vind het een heel goed initiatief. Ik vind het belangrijk, want hier heb je face-to-face contact. Mensen gaan meteen interactie aan. Dus dat is wat ons hier wel heel goed aan bevalt. Essentieel is dat er ook een stukje beloning is. Kom je tot een goed concept, dan kan met Venture Capital kunnen wij dat proberen te financieren. Nou, de banken doen daar ook aan mee. Bedrijven zoals Gemmelot, maar ook vooral Rabobank en DSM doen daar mee. En natuurlijk de provincie. Maar wat natuurlijk ook belangrijk is, is dat je kunt kandideren voor de Ennovo Award. In 2015 zijn er weer 5 awards te winnen. En dat zijn toch prijzen van €30.000.